toen alleen ben ik ja, met de gezinsjes begonnen in het hok. Dat was eigenlijk de start. Nou ja, en dat bereid dus terug. En nu krijg je steeds meer, ja, ik kreeg wat meer vrije tijd, dus ik kreeg steeds meer ruimte. Nou ja, en het wordt steeds mooier om te bouwen. Dus ja, dat is echt terug. En ik ben steeds enthousiaster. Ik bedoel, er een PK's in het hok staan, je komt maar meestal zeggen, ja, je steekt PK's in, dat is nog net mee. Nee, maar dat is wel voorbereiding. Ja, dat is wel, ja, dat is prettig werk in. Het uiteindelijke plan is vertrekken. Het einddoel hopelijk Zweden. Ik wil onderwijs heel goed genieten en ik zeg het wel, alles wat er mij komt, kom maar. Ik ga met volle teugen genieten, denk ik. Ja, goeiedag even. Kom maar maar in. Kom maar. Ja, we hebben Zweden, de rust, denk ik. Mij graag whisky. Ja, de rust, de BM'en. Ik denk dat wel een van de mooiere dingen is. Het is overal mooi trouwens, dus ga van de rust houden. Maar daar is echt nog de ongedepte natuur in. Nou, het is zo, we zijn hier in de slaapkamer. Hier komt mijn bedje. Kastruimte, dat is belangrijk. Dit is het elektrische gedeelte. Er komt een boiler in. Dan gaan we naar de keuken. Dit is mijn keukentje. Vanuit de keuken gaan we naar de troon. Hier komt mijn douche. En de troon heeft nog een mixer. Dus dat is eigenlijk perfect. Nou, en dit is de leefruimte. En wie dit een bestaande wijn? Nee, dit is net een bestaande wijn. Ik heb hem echt van oude groene opgebouwd. Ik ben gewoon met de wassen en frame. En zo heb ik begonnen te bouwen. Ik voelde er te wat hinders van had, te wat tankers, denk ik. Daar ben ik er druk mee bezig. En dat lijkt me gewoon mooi. De vrijheid maakt het contact met de mensen. Hier in de trekker kan zitten. En toen ben je hier in mijn cabine, daar mag je eerklappen op haar. Dan zit een heel dag in het hokje te rattelen. Ik denk dat ik aan een dwarfcabine rijd. En ik kom daar hoor, doe best een bezienswaardigheid. Dat wordt het. Maar dan ga je voort contact met mensen. En dat lijkt me, ja, dat had wel wat. Ik ben helemaal lennig op dit moment. Dus ja, dan kan je in principe gaan staan waar je wil. En ga je in bent. Dus dat scheelt ook een heel een. Want als je bent, dan ga je wijn overhalen. Maar nee, ik ben op dit moment helemaal single, zoals het heet. En volop mijn best. Dus ja, wie jaagt hier de tent uit? Ik kan alle kanten uit. Maar ja, tuurlijk, ik zal wel een heel prettig missen. Dat is wel... ja, als je het net doet, dan weet je het ook net. Hey, misschien voldoet het, misschien ben ik met 2 maanden boven thuis. Ik zeg, maar dit is een leven. Maar daar is net voor. En daar ga ik ook net voor. Nee, blikse kater. Dat is, dit doe hij niet, ik kan verregen en dan vind ik, dan mag het ook oppakken. Lukt het net, dan lukt het net. Hij het altijd bezocht. Ik kan heel prettig mensen in kennis en vrienden krijgen, ja, hier dit en hier dat. En tegen die bezit je niks. Misschien heb ik wel wat een verhaal, maar ja, ik bezit het wel.